De verschillen kunnen soms groot zijn in deze provincie. Net alleen nog Joert, bij mij de zinnen, maar op oren plakken gewoon bewolking en mist. Nee, juist ik, een paar pittige buien, daar heb ik wat van mij gekregen. Maar in Balzert, hagel en tonger en maar liefst 9 mm. En ik hier weer te sneeuw en hagel uit die buien. Nou, en het oosten van deze provincie bleef heel droeg. Wel, joen en vannacht het actuele waar. Bewolking uit een droog Rijn, lichte Rijn is even een droege periode en een temperatuur om bij de 4 of de 5 graden heen. Een matige en vrij krachtige wind en die komt dan uit het westen, die kan eerst in het waardgebied nog eens even krachtig wezen. Dan zet ik terug naar morgen, een hege temperatuur, pas bij het tooibare, donkere waar ik, de bewolking ik. Uit een trog is wat Rijn of lichte Rijn, maar in het waardgebied en in het noordelijke pad van de provincie, steeds maar in het noordelijk en noordwestelijk kustgebied, misschien ik nog wel even wat zinnen. De temperatuur is zo'n graden en de wind die komt morgen uit het westen bij en zal matig wezen. In de joentijd in de nacht al bij Rijn en dus vooruitzien naar een sneeuw met een hege temperatuur staan 8, misschien wel plakken wel 9 graden. En Rijn en lichte Rijn, wie te dag. Dus even een droege periode in de midden. En dan zet ik terug naar sneeuw. Dat wordt een heel oorwaardtype. Een paar sneeuwbuien, dus kouder. 5 graden nu dag, in de nacht min 1, min 2, lichte frost. Daarmee komt de winter net weer om. En manje een leuke dag, met zinnen, met bewolking en droeg waar. Hoe dag nog zo'n 5 graden. En hoe het waar versneeuwen? Ja, een hudde wind dan uit het zuidwesten bij. En we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.